Als ik wakker zou worden als man, zou ik denk ik eerst zo doen, zo onder je dekbed en dan kijken hoe groot hij is. Ik weet niet of ik hem zou opmeten. Ik zou denk ik wel even gaan googlen wat normaal is. Ik vind wel dat je je mannetje moet staan. Als vrouw. Auw. Respect, de mustache. Een zeikwijf of zo? Ja, ben ik ook wel eens. Als ik mijn eigen man niet mag noemen en dan moet zeggen wie ik echt wel een aantrekkelijke man vind, dan heb ik dat altijd gehad met George Clooney. Die vind ik heel aantrekkelijk. Oh, ik vind die wel opgewonden. Ja, nee, een man hoeft niet te gaan hout hakken om heel mannelijk te zijn. Nee, als hij op klassiek ballet gaat, op latere leeftijd is het ook wel weer eng, hè? Als hij dat altijd gedaan heeft, niet. Als ik een jongetje was geweest, weet je hoe ik dan had geheten? Ja, ik durf het maar niet te zeggen. En als je het nu zegt, beledig je daar ook wel mensen mee die zo heten. Maar komt-ie? Als ik een jongetje was geweest, had ik geheten Gilbert. Dat is prima voor iedereen die zo heet. Maar dat was niet mijn keus geweest. Ja, dat is een topper. Heel intiem.